blind, dus je kist de rook al zien. Moest je zien? Ja, dan gaat de pieper ook al. Wow. Jeetje. Ja, is een melding aan de Einsteinweg. Een grote bron of een slim ongeluk voor een mediacowboy is het de gewoonste zaak van de wereld. Zo ook voor Anton Kappers zien libbest dit in het teken van slimnijs. Want hij verdient het zien yield met foto's en filmpjes van zijn ongeluk of zijn bron. En ik wil dus weten, waar komt die fascinatie bij van het werk? Dus ik zal hem daar mij herinneren. Komst er nou bij dit werk? Waar hel is die passie bij van dit werk? Nou, een jaar of 6, 7 geleden denk ik dat ik het voor de hobby deed. Af en toe even achter een melding aanrijden. Als je de brandweer hoorde, even kijken wat er was. En nou ja, op een gegeven moment de camera erbij. En zo verder gegaan. Ah, dan weet je dus de ramptoerist uithing je en dat is dus via de Ruud Bout om die werk nou. Ja, in het begin was het eigenlijk wel ramptoerisme. Nou ja, het is nou natuurlijk puur mijn werk. Dus het ramptoerisme is er wel aardig af. Maar hoe ziet zo'n dag er dan uit? Nou, ik word 's ochtends wakker. Het eerste wat ik doe is social media checken, de kranten bekijken, het nieuws op het tv bekijken, op internet. Ja, dan is het eigenlijk een beetje afwachten wat er die dag gaat komen. Maar ja, het meeste qua 1 en 2 nieuws is in ieder geval altijd maar wachten wat er komen gaat. En wat was dat tussen troost of zo lang wachten moest? Het nieuws in de gaten houden, ja, gewoon even ergens naartoe gaan waar ik eigenlijk maar zin in heb. Een hoop vrije tijd wel, tussendoor. Maar ja, ik kies dan wel fut, maar in de achtergrond dat er misschien wel wat gebeuren kan. Een ongeluk of een bron. Ja, dat kan altijd. Het is, soms zit je op een verjaardag en dan moet je in één keer weg. En ik gewoon dan naar zo'n jeetje ta? Ja hoor, ik doe alles gewoon. Ze doen alles dus gewoon. Ik ben benieuwd of zijn vrouw Colinda hem direct zo oortinkt. Nou, als we een verjaardag hebben, dan hebben we een verjaardag. En dan als het pieper gaat, gaat het pieper. Dus je hem geen wol eruit even op stap te keren of misschien het iets of zo. Maar als die pieper gaat, dan stiet het werk voorop. Ja, de ene keer dan gaat de pieper wel en dan zegt ze van nou, dat valt wel mee. En dan blijven we gewoon zitten. Ja, grote fik is grote fik. En dan vind ik dat eigenlijk ook wel leuk. Maar dan was ik wel van die spanning. Ja. Dan was ik nog een beetje de ramptoerist. Nou, eigenlijk wel. Ja, ik vind het heel erg leuk. Genoeg zijn. Ik wil actie. Dus wacht je op een melding. En wacht je. En wacht je. Ja, bingo. We hebben beet. Er is een melding op de Jipstritten in Stiens. Dat er ook een traumahelikopter naartoe gaat. Is dat het grut? Zullen we erheen? Ja, ik hou meestal even in de gaten, maar we kunnen ook even die kant oprijden. Om even te kijken wat het is. Dan doen we dat. Oké. Moet je nog wat meenemen? Ja, pak de spullen. Op naar Stiers. Nou, dan gaan we, hè? Na het ongeluk. Ik vind dit wel wat spannend. Is er nou al die spanning in die liggen? Nou, bij deze melding niet. Bij echte grotere meldingen dan weer wel. Ja, er staat een ambulance en een politieauto en het is in een woning. Nou, meestal de gevallen in een woning is meestal niet nieuwswaardig. Dus gaan we er nou uit of net? Ik zit even te kijken of de helikopter nog onderweg is, maar daar kan ik nog niks over vinden. Maar hier is het gewoon om hier niet onwel worden is of... Ja, je weet natuurlijk nooit wat er in een woning aan de hand is, maar ja, dat is meestal een medisch geval. En dat is dus net nieuwsgierig? Nee. En dat het nou gaat om huiselijk geweld? Huiselijk geweld is over het algemeen ook geen nieuws. Dus nou binnen ijs van net nog hierheen erin? Dan lijkt het wel op, ja. Spietig. Hoort erbij. Al ben we van neer naar Stiens zien, ik heb het in de gaten, nou kan ik het zelfs wel.
Een dag later zit ik op de redactie klaar, met de computer erbij, Twitter on en de telefoon bij de hand en maar weer wachten. Het is nu 4 uur geweest. Als ik een ambtenaar weer, dan ga ik naar huis. En er is Joert niet wat om heen te gaan. Dus ja, als ik bedenken van, mag ik nog langer trouw of net? Want ik zou als Joert gewoon te sporten van een jongen. Ja, het past gewoon net bij me. Maar ik wil wel die spanning veel een keer. Dus mat het oordijmen met muziekje. Bliksemprieven, geen actie. Dan maar weer om naar Janton. Anton, ik krijg van Marianne door dat er een hele dikke rookwolken boven Leeuwarden moeten wezen. Weet jij er wat van? Rookwolken? Ja, ik weet nog niks meer. Dus zo inderdaad... Dan moeten we misschien wel heen. Moeten we even weten wat het is natuurlijk. En hoe, dan krijg je dus gewoon van een tipjouwer? Ja, ik heb nog geen melding gehad. Het wezen van het glazen gebouw bij het VEC krijg ik van Marianne door. Wat denk je? Nou, ik denk maar even kijken die kant op. Lijkt veel rood te zijn. Jee, dat is wel aan de reek, ja. Ja. Venus. Allemaal blinders, je kist de rook al zien, je. Moest je zien? Ja, daar gaat de pieper ook al. Wow. Jeetje. Ja, is een melding aan de Einsteinweg. En wat zijn die codes dan? Is het slim? Want ze ziet het er wel uit. Nee, in principe is het is gemeld als een buitenbrand nou. Dus dan is er buiten iets verbrand en dan zal het niet om een gebouw gaan waarschijnlijk. Ja, Hoe kan het wel zo vol reek gaan? Ja, het kan een hele hoop zijn natuurlijk als er een grote bult rotzooi in de brand staat. De rook is de tek al. Het rook het vreemd. Ja. Ik nog ergens helpen of hij staat al in de holle was los? Nee hoor, ik pak het op mijn schouder en lopen we die kant even op. Het vanmiddag een grote brand in Ljouwert bij metaalrecyclingsbedrijf Van der Meulen op de Einsteinstraat wie dat. Het vuur die in een bult isolatiemateriaal. Er kwam een soort reek bij vrij. De reekplom is van 4 jaar te zien. De bronnenwacht waarschuwt het mensen om ruiten en dwarren dicht te houden en de autoventilatie uit te doen. Het gevaar zit er meer in de reek als in het vuur. Miss Icing Fall, gonna search ya, frisk ya, and grind upon ya.